Leuke shows naar de laatste Friese vlogger van 2017. En ja, wie mooi hier in 2017. Voor de eerste een hoes kocht. Ja, toen was nou ineens binnenhellen. Ik wil heid, dus ik kreeg dit hier te jaren dat Susanne zwanger is. Maar eerst dit hier maar eens even goed afsluiten. Geweldig. Ah, dat gaat er ook in, maar ik kan eens die auto parkeren, man. Oh. Nou, dan mag ik gewoon gauw even zeggen, het is een trouw, nee, ik kan ook auto trouw aan. Nee. Ah, goeie. Hoi. Hi. Ik heb wat waliekoeken besteld. Cheers. Alsjeblieft. Best wel. Huppakee. De waliekoeken is heel belangrijk hè, voor het einde van het jaar. Zo, het waait nogal. Geweldig. We zijn even zien dat de waliekoeken hier al bruin binnen. Nou, en toen komt ze voor de olieballen test? Ja, natuurlijk. Ik moet even testen. Kijk, op je bij de bakker helpen. Je tijd de boer in werken. Oké. Op je bij de bakker helpen, ja. Ja, en nu is het test Ja, precies, dit is een test. Je moet er wat geduld hebben. Als je geen geduld hebt, dan is oliebal bakken. Dan kan je er bijna net om beginnen. Maar dit bent dus weer net perfect rond. Nee. Ik ken dat. Omdat het even nog net wordt, inderdaad. Nou, zo. Net zoals dokter zei, ze moeten nog een viefje. Dan, vorig jaar best je ek weg. Ja. Had ze een hele schaal met olieballen nog mijn naam. Had Bart ook nog wat van eten. Ja. En nu had ze dus zelfs gewoon gekocht. Ja, we hier genoeg voor die bak. We zijn we nu heden wat ik weer uit. Kan ik weer mijn nemen? Ja, ze moeten hier aan het bij zijn. Nog ga ik al een periode investeren in oliebaliekoeken. Ja, nou, dan maar stek hem even naar het collectief geheugen. Maar stek hem niet in het geheugen graven van hoe we het vorig jaar Ja, maar ja, hebben. ik kan er net zo van uitgaan dat je dat nou weg gaat. Nou, 2 minuten. Dus Dit hè? ik neem het klokje heen weg. Ik weet niet wat op de helft. Ik heb nog lekker bij koffie. Ik kreeg nog van morgen. Ik ben de herbergierster. Ja, dat is de host. Ik ben de host, dus Ja. daar wil ik rek op. Nou, een hapje na, maar smaakt het best, ja? Ja. Een echte waliekoek. Ja. Zit er wat appeltros? Ja, wat zit er terug? Vergeet. Nou, zitten wat glutjes in. Zo. Zo. Een stuk nog harde ballen nog. Ja, het is wel Echt hè? volle dicht, dus ja. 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 Ja, maar ik maar een pril. Ja, ik mag naar mijn olieballen tap. Dit is van de bakker? Ja. Ja, die ben gewoon lekkerder. Wat maken? Ja. Wat dan? Nou, dat moet je wel zeggen, dat was dan in een waardeloze bakken. Ik vind het een spoen. Perfect. Maar ze konden wel wat zwieter werden, dat ze er van zichzelf wel iets vanillezoeker of zijn dingen hebben. Ja. Nou, dat is moeilijk te vergelijken, want deze ben natuurlijk al een tijdje akkeballen en die ben warm. En een warme volleybal, dat is toch wel lekkerder. Sowieso. Ja, ik al druk dat vet eruit, dan is het nog lekkerder, maar dan is het nog warm. Geweldig. Ik zal mijn beer trekken bedje, maar het waar is je net zo best hier. Gadverdamme man. Maar dat moet er praat naar drukken, hè? Nee, zeker niet, hè? Kom goed. Nou, hoe bevalt het nou daar? Ja, best. Alleen wat waren ze striem in. Alleen nog bij mij het beste van. Hamburgersnert. Hamburgersnert, vind je er net in? Ja, rookbier. Ja, voor de rest bier. Prudde bier. Voor de bier? Ja. Voor de vloeibare bal, de bier. Ja. Hoe lang zet je nou terug dan? We zetten dat het donker wordt een woordersjouwer. En dan kun je weer een lekker flesje bier. Geweldig. Vond je het leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Wist je in 2018 nog volle meer zien van de Friese vlogger? Abonneer dan op mijn kanaal en dan krijg je nog volle meer te zien. En van nu een heel goed uiteinde. Geweldig.